Hey allemaal. Nou, ik heb net even visite gehad. Even wat dingen besproken. En ik ben nu even naar buiten aan het gaan, want het is zo ontzettend benauwd binnen. En dan is het fijn om tegen een uur of 6 even met de scootmobiel even te gaan genieten van de buitenlucht. Er hangt een warme lucht buiten, dat toch wel ervoor zorgt dat vele mensen, ja, net als ik, naar buiten gaan om buiten te genieten van de afkoeling. Hi. En nou, moet wel zeggen, ook al is het binnen wel ontzettend warm, het is buiten gelukkig iets minder warm dan binnen. Maar als je de hele dag binnen hebt gezeten en je hebt de hele dag de ventilator aangehad, ja, dan merk je toch wel uiteindelijk, als je naar buiten gaat, dat het zalig is om heel even, ja, van het weer te genieten. Ik ga heel even richting de Maas. Dat is bij mij 2 straten verderop. Ik rijd nu door het centrum van Blerk. En ja, hier aan het einde van deze straat moet ik heel even de hoofdweg even oversteken en dan kom ik bij de Maas uit. En ik ga daar heel even een ijsje pakken. Daar heb ik zin in. Gewoon even een klein ijsje, niet te veel. Ik heb besloten om dus de komende tijd weer te gaan vloggen. Omdat ik heb dat in het verleden heel veel gedaan. En eigenlijk steeds minder. Dus ik heb besloten om dat dus, weer te gaan doen. En laat jullie vooral even in de reactie weten of jullie dat leuk vinden als ik weer ga vloggen. Want dan heb ik zeker er zin in om dat vaker te gaan doen. Nou, hier heb je de ijskoboer. Heel even een ijsje pakken. En dan spreek ik je zo hier. Nou, het ijsje was lekker. Kijk, nou zien jullie hier achter de ijskoboer. En ik ga heel even langs de Maas over het fietspad even gewoon een klein ritje maken. En zoals jullie daar hier gezien, zie je allemaal mensen zitten langs de Maas. Die koelen ook allemaal lekker af. Ik heb trouwens, als jullie naar mijn YouTube kanaal gaan, De Fotograaf Onderweg, heb ik de laatste tijd ook weer wat andere filmpjes gemaakt en daar gepubliceerd. Ga je ze bekijken, zet ze dan wel op 4K. Hè? Je kan de kwaliteit van de film bepalen. Dat heeft wel te maken met wat voor een computer je hebt en wat voor videokaart. Want ja, sommigen kunnen de 4K niet aan, dan zul je op 1080 moeten gaan kijken. Maar kan je dat wel, zet hem dan even op 4K, want dan zie je het resultaat wat ik echt gemaakt heb met mijn nieuwe camera. Want ik heb namelijk een Insta360, de Ace Pro 2 aangeschaft. En dat is ook de camera waar ik nu mee film. En die maakt ontzettend mooie beelden. En waar ik vooral heel blij mee was, want hij maakt ook 8K, maar ik heb 4K hebben gekozen. Dat hij met 120 frames per seconde deze film maakt. En 120 frames per seconde betekent eigenlijk, als ik in een auto zit en ik film naar buiten toe en ik zou dat doen op 4K met 60 frames per seconde, dan zullen al die mensen die mij voorbij komen, zullen uiteindelijk wazig zijn en kun je ze niet in hun gezicht bekijken. Maar met 120 frames per seconde blijven die mensen haar en haar scherp. Dus alles wat mij voorbij komt in snelheid blijft gewoon scherp. En dat is wat ik wil. Ik wil kwaliteit.
wil gewoon, als ik iets maak, dan wil ik gewoon dat het kwaliteit uitstraalt. En zo'n laatste keer hebben we dan die concert gehad, hè, in Blerik. En toen kwam ik daar aangereden op dat pleintje en ik sprak de voorzitter. En die man die kent mij helemaal niet, wist niet wie ik was. Ik stel me eigenlijk netjes voor en ik vertelde hem dat ik, als hij het goed vond, een 4K-film wilde maken van het concert. Je moet er dan van uitgaan dat die persoon gewoon niet weet wat hij gaat krijgen. Hè. Ze weten dus niet wat ze uiteindelijk van mij cadeau gaan krijgen. Is het gewoon een amateurtje met een amateurtje film of een amateurfilm, of is het echt gewoon prof? Dat wisten ze dus niet. Dus je moet ervan uitgaan, toen ze dus die film van mij kregen en die film gingen bekijken, toen schreef hij ook in de opmerkingen dat het echt gewoon professionele kwaliteit was. Dat hij daar heel blij mee was. En dat is ook wat ik uit wil stralen. Dat was vroeger al met freakrunnen. Toen was ik dus een cameraman, fotograaf in de motorwereld. En nu ben ik daarmee gestopt omdat ik geen motor meer kan rijden wegens mijn lichamelijke klachten. En dus uiteindelijk kan ik ook niet meer naar evenementen toe gaan, want ja, dat is allemaal te ver voor mij. Misschien als een keer een motorevenement hier in de buurt is, dat ik dan wel naartoe ga. Maar daarom heb ik gezegd, sinds ik in Blerik woon, dat ik alle evenementen die in Blerik plaats gaan vinden, dat ik die ga vastleggen. Ja, dus ik heb de kermis vastgelegd en heb nou wel het carnaval heb ik vastgelegd en zo heb ik verschillende dingen dus vastgelegd. En dat vind ik leuk om te doen. Gewoon beelden vastzetten of vastleggen qua hoge kwaliteit. Hallo. Hoi. Nou, er waren even mensen die mij voorbij kwamen. En ja, alleen wat ik al mis is eigenlijk mensen die bij mij op mijn kanaal willen abonneren. Dus als je me lol wil doen, ga even naar mijn YouTube kanaal, De Fotograaf Onderweg, en abonneer je. En like de films. Doe even een likeje geven als je de films bekeken hebt. Dat vind ik leuk. Dat geeft me ook de power om door te gaan. Want dat mis ik soms wel. Ik krijg te weinig likejes binnen. En ja, ik heb maar 53 dat ik abonnees. Natuurlijk ben ik nog niet zo lang begonnen met deze kanaal. Of met dit kanaal. Maar ik zou het heel erg leuk vinden als je gewoon even je eigen abonneert op mijn kanaal. Dus douw even op het knopje abonneren. Je kan ook op het belletje klikken. Dat betekent dus dat als ik een nieuwe film online zet, dat je dan gelijk een reactie binnenkrijgt dat er een nieuwe film online is. En ja, ik zou het heel erg leuk vinden als jullie mij volgen. Nou, ik ben nu bij het oude militaire kazerne. Dat is het gebied hier achter mij. Daar ligt dus het oude kazerne. Daar zijn ze nu zeg maar aan het verbouwen. Daar komen huizen te staan. En ze laten op bepaalde plekken van de kazerne laten ze staan. Dus ze willen een creatie maken van de oude kazerne in combinatie met de nieuwe huizen. En dat schijnt erg mooi te worden. Ook de oude muren die staan er nog, die hebben ze hersteld. Met oude stenen, dus ze hebben de muren, dus ze hebben oude stenen opgezocht die heel erg bij de oude stenen lijken van de muren die al stonden. En daar hebben ze dus nieuwe, die oude stenen zijn maar gemetseld en die muren weer hersteld. Dus ik ga hier zeker nog een keer een dronefilm maken als het zover is, als ze echt bezig zijn met het bouwen zeg maar, dan ga ik hier een dronefilm maken. Om dan even te kijken hoe het resultaat in de lucht is. Maar ik ga gewoon de komende jaren gewoon heel veel dingen vastleggen van de natuur, maar ook evenementen. En zo hebben we dat ik in september, ik weet het niet zeker, maar tegen september, het bierfeest langs de Maas. En ook daar ben ik uitgenodigd om daar dus te komen filmen. En dan krijg ik daar gratis eten en gratis drinken. En dan maak ik daar dus een 4K-film. Dus ik probeer dan zoveel mogelijk organisaties te bellen, mij eigen voor te stellen en de vraag te stellen of ik daar dan de beelden mag komen vastleggen. Fotograferen zal ik wel minder doen bij evenementen, omdat er al genoeg fotografen zijn die dat doen. En ik wil niet hun werk afpakken, weet je wel. Dan krijgen ze concurrentie en dat hoeft voor mij allemaal niet. En we hebben een fotograaf die heet Geert. En Geert doet al heel vaak foto's maken van evenementen. En die was de laatste keer ook bij het concert aanwezig. Daar heeft hij ook hele leuke foto's gemaakt. En dan laat ik hem lekker maar rust. Ik heb ook een
foto wel van hem gemaakt met zijn eigen toestel. Daar was hij helemaal blij mee. Maar ik wil gewoon bekend worden als de fotograaf onderweg. En dat ik gewoon foto's maak en films, maar van evenementen maak ik dan films. Dat vind ik veel leuker om te doen. Dus je kan me ook aanspreken en vragen van Olaf, zou je van mij een foto willen maken of van mijn motor of van mijn auto of van mij samen met mijn hond of hondje. Dat is allemaal geen probleem. Vraag het gewoon aan me en ik maak gewoon een foto. En dat is heel gratis. Ik stuur jou dan het originele formaat, dus het originele formaat dat uit mijn toestel komt, krijg je dan gratis thuisgestuurd. Nou, een klein beetje weer een vlog voor deze avond. En ik ga nu weer richting huis en ik spreek jullie snel. Groetjes. Hai hai.